veel eerder. Alleen maart en april was duidelijk en heeft de New York Times ook bericht dat zwarte mensen, Latino's, oververtegenwoordigd zijn onder de coronadoden, onder de mensen die ziek worden. En zelfs de huidige bewoner van het Witte Huis, die toch vrij ver gaat, mogen we zeggen, ik geloof dat iedereen dat hier wel eens is, heeft niet dergelijke taal durven uiten. Dus ik vind het wel frappant dat meneer Wilders nog verder gaat dan de huidige Amerikaanse president. En ook dat hij op deze manier bevolkingsgroepen tegen elkaar opzet, tegen elkaar uitspeelt, terwijl het eigenlijk gaat om mensen die zorg nodig hebben. En we weten allemaal inderdaad dat hoe armer je bent, hoe lager je levensverwachting, hoe meer kwalen je al hebt, waardoor je vatbaarder bent voor andere kwalen. En dat die mensen dan op die manier ook nog zo worden neergezet en zo'n trap nakrijgen, dat vind ik eigenlijk, dat is gericht tegen alle Nederlanders. Ja. Dat ondermijnt namelijk de functie van de staat. En de functie van de staat in de eerste plaats is om te voorkomen dat bevolkingsgroepen elkaar in de haren vliegen en dat mensen min of meer vreedzaam met elkaar kunnen leven. Dus ik vind dat Wilders hier echt iedereen, en met name ook die mensen, een tamelijk smerige streek levert. Deze discussie speelt wel vaker in Nederland. Vorige week was er ook een discussie in Den Haag. Toen ging het over de problemen met huisvesting en het tekort aan woningen. De PVV diende toen een motie en die werd gesteund. Door de VVD? Door de Haagse VVD. En in die motie stond dat de Haagse woningnood wordt veroorzaakt door enorme bevolkingsgroei van kansarme allochtonen. Verzoek aan het college om tegengaan van bevolkingsgroei doelstelling van beleid te maken. En volgens mij gaat het gewoon in tegen de grondwet. Die zegt dat iedereen die zich in Nederland bevindt op gelijke wijze behandeld moet worden. Dus het zou heel aardig zijn. En ik weet dat de grondwet in Nederland niet die status heeft die bijvoorbeeld de Amerikaanse constitutie heeft of de Duitse grondwet, om allerlei redenen. Maar het zou aardig zijn als politici, ook politici op gemeentelijk niveau, gewoon die grondwet eens gaan lezen en daar hun beleid aan aanpassen.